Zagjet burgemeester Fred Veenstra van Frentje van de Moor naar het gemeentehuis van het Beeld in Sint-Anne om te zien hoe de mensen hier mooi een oor en met de burgers omgaan en hoe het ambtelijk apparaat werkt. Nou binnen er wel vaker gemeentes fuseren, maar dat is nog net eerder op deze wijze daaruit. De burgemeesters had dit maar zijn trein betocht. Ze binnen van 2 weken officieel waarnemend burgemeester in de oorzien gemeente. We zijn al hier op een oude plak en dat is denk ik in Nederland nog nooit voorkomen. En zeker net dat burgemeesters onderling ruilen, dat is uniek en bijzonder. En op zich is het mooi dat het ministerie van Binnenlandse Zaken de toestemming voor jou had. Ja, dit is het dan, hè? Waar het gebeuren moet. Dit is het epicentrum van de Beeldse politiek, de rietsel van deze gemeente. Veenstra had een druk programma. Hij zal naar zorginstellings en bedrijven taap en vergaderingen voorzitten. Maar eerst in de kunde komen met de verschillende afdelings. En wij gaan nog samen op stap met z'n tweeën, want wij gaan naar het asielzoekerscentrum. Oké, dat gaan we samen doen. Ja, het stond op het programma, maar ik wist nog niet met wie. Maar het lijkt me goed om daar te kijken. Dat is natuurlijk een heel actueel thema. Ja, zeker. Dus dat is goed om eens even binnen te lopen. Ja. Dan gaan we naar de volgende afdeling. Ja. Dus even kijken waar we nu uitkomen. Ligt het wat naar je baas voor 2 weken? Jazeker, juist heel erg leuk. Ja? Het is heel goed om eens even iemand anders te hebben als burgemeester. En het lijkt me een hele open en enthousiaste man. Dus ik vind het heel leuk om hem ook op stap te gaan persoonlijk. Nou, dit is de kamer van de burgemeester van het Beeld. Dus ik ga nog nauwelijks op een stoel zitten. Ik ga nog net in de map en sjoen. Maar dat komt hier het festival. De eerste vergadering is met de wethouders en dat is net voor de show. Dus de reguliere BW-vergadering van het Beeld, zodat die elke week gehouden wordt. En er is nou alleen een horen voorzitter. Ja. Ja. Dus geen saberenbord. Nee, helemaal niet. Nee, dat we de echte besluiten namen. Ja. Ik eet niet de vergadering, maar we moeten vanzelfs eerst de parsen en de boeten werken. Want alle BW's in Nederland vergaderen in beslettenheid. De nieuwe gemeente moet ik nog een naam hebben. Jong kiest een speciale commissie, 3 namen uit honderden instuurings en daaruit wordt letter de winnaar kiezen.